mooi uit, want ik had dus inderdaad de rol van mijn leven ik doe het spelen, want we hadden dus hier een feest en we hadden dus gezien de wijn. En dan mocht ik dus koningin Beatrix spelen. Nou, dat is natuurlijk de rol van je leven natuurlijk, dat ga je maar één keer in je leven. En wie ik dat knap waar, ik heb mijn zoon bij me, Willem-Alexander en Maxima weer erbij. Je ziet een mooie auto. Hartstikke mooi, onderwijs even een slokje en ja, je best wel maken. Het is wel heel lang stop geweest aan het praten, dus ik mag nog vertellen hoe de rol van mijn leven. Het komt er wel op, Ja, en ja, dit komt natuurlijk hartstikke mooi uit. De rol van mijn leven, ja, dat speel ik dan joh, dat is geweldig. Morgen hebben we dus weer opgedacht, dat ik weer even in de front zet. Moest u even stilhouden, want ik ben aan het praten.